allemaal, van harte welkom bij de uitzending van het Alzheimer Café van de maand mei. Vanavond hebben we als onderwerp dementie en ondersteuning. En we gaan het hebben over wat is er eigenlijk allemaal mogelijk om de mensen met dementie te ondersteunen, maar ook de mantelzorger. We hebben daarvoor twee gasten uitgenodigd. Elke Joosten, ergotherapeut, en Wim Gromme van het Huis van Morgen uit Panningen. Naast mij staat Katrien, ik ben Nicole en zullen we gaan starten? Ik zou zeggen ja. Goed zo. Wim, jullie logo is slim in eigen huis. Kun je daar wat over vertellen? Ja, wat wij proberen te doen in een jaren 50 woning is laten zien hoe je met eenvoudige aanpassingen in huis langer zelfstandig kunt blijven leven. Dit is het Huis van Morgen. Dit is het Huis van Morgen. Heel eenvoudig zie je aan de linkerkant bijvoorbeeld de toegang met een drempel, een stoep omhoog. Hier zie je hem zonder. Zullen we straks uitgebreid. Straks kijken we daar wat uitgebreider naar. Dus wat wij doen is, wij proberen ook de domotica in huis te halen, dus technologische hulpmiddelen die er zijn, zodat je aandacht kunt geven aan een aantal hulpmiddelen. Eén daarvan zie je bijvoorbeeld hier, een kalender die je ook als agenda kunt gebruiken. Het zijn dus allemaal herinneringshulpmiddelen. Waar je ook aan kunt denken is veiligheidssystemen. Valpreventie, we zien daar straks ook voorbeelden van. We hebben detectiehulpmiddelen, zowel voor in huis als ook voor buitenshuis, die met een GPS-trekker werken, waar je met eenvoudig één knop kunt indrukken en je hebt contact met de eerste mantelzorger, bij wijze van spreken, als je de fietsband kapot hebt. Wim, heel even wachten, want je bent al helemaal inhoudelijk. Ik weet helemaal niet, wat is dat Huis van Morgen en hoe is dat ontstaan? Het is 9 jaar geleden. Heet dat. Ja, enthousiast. Ja, ik vind het geweldig om te zien, maar ik denk dat een jaar of 9 geleden is het in de oude gemeente Helden ontstaan door de welzijnsstichting die er is, om te kijken van wat voor behoeftes hebben mensen om langer zelfstandig te kunnen blijven wonen. Daar is toen een enquêtesysteem op losgelaten op alle kernen en dat heeft toen gezegd, wij willen eigenlijk praktisch zien wat er mogelijk is in mijn woning. Het gros waren huurwoningen, dus we zijn uitgegaan van een huurwoning. Die is ter beschikking gesteld en we hebben die aangepast. Dus alle hulpmiddelen die we hebben, die kun je daar zien en beleven. De doelgroep die jullie dan bestieren, als ik het zo mag zeggen. Zeg maar de mogelijke ouderengroep en zeker ook de mantelzorgers als aanstichter voor de hulp voor de ouderen. Want de mantelzorger zorgt er veelal voor dat ouderen zeggen van ja, ik heb dat inderdaad nodig. Want ze zelf over de drempel is de eerste stap, dat is ideaal, maar ze moeten vaak geholpen worden. Dat je zegt van kijk, dat is er aan mogelijkheden. En stukken kunnen technologisch zijn en stukken niet. Het zijn vaak heel eenvoudige dingen die je ook kunt ervaren. Dat zullen we straks zien. Maar jullie zijn in de gemeente Panningen uiteindelijk het huis kunnen gaan zetten. Ja, in Peel en Maas. En het is ook zo dat sinds een aantal jaren Horst aan de Maas ook als partnergemeente fungeert en ook geldelijke steun verlenen. En Venlo staat op het punt om het te gaan doen. En dan is eigenlijk voor ons de regio grotendeels afgedekt, omdat wij ook te maken hebben natuurlijk met een aantal vrijwilligers wat de diensten kan doen. En die wil je ook niet overbelasten. En als je die gaat overbelasten, gaan ze afhaken en dat willen we niet hebben. We willen wel hebben dat er continuïteit in het verhaal zit. En we doen dit nu 9 jaar. Zo. En dat betekent dus, mensen kunnen in dat Huis van Morgen zien en proberen wat er allemaal is en hoe het hun eventueel kan helpen. Ze kunnen dat doen. Je maakt heel eenvoudig, dat zullen we straks zien in de contactgegevens. Je belt een bepaald nummer en je zegt ik wil graag op zondagmorgen 8 uur een rondleiding voor een man of 10 hebben. Nou oké, dan wordt gekeken of dat kan. Of er een vrijwilliger is die dat wil doen. Ja, moet toevallig geen misdienaar zijn. Maar het is dus ook voor mensen vanuit Venray en omgeving om daar te kunnen gaan kijken dus. Ja, wij verzorgen alle aanvragen. Of de gemeentes nou meedoen, ja of nee, helemaal niet interessant. Het gaat om de mensen. De mensen die het nodig vinden, dat ze dat willen zien, die krijgen die gelegenheid. Klaar. Dat horen wij heel graag, Wim. Ja. En als ze op bezoek komen, krijgen ze ook nog koffie bij. Nou, moeten we wel rekening mee houden dat het 1,5 uur
En de koffie is, hè? Ja. Elke, Ja. jij bent ergotherapeut. Ja, wij zouden zo graag iedereen meenemen naar dat huis. Ja. Maar wij doen dat inderdaad niet. Ik ben werkzaam hier in Venray inderdaad. En ik woon zelf in de gemeente Pelemaas. Dus 9 jaar geleden ben ik al een keertje in het Huis van Morgen geweest. En 2 weken geleden weer. Ja. Om voor dit voor te bereiden. Dus ik heb ook gezien wat er voor hulpmiddelen zijn. Ja. En ik heb echt al meteen dat ik dacht, oh, die wil ik meenemen en die wil ik meenemen. Om het te laten ervaren en te zien wat er is. Bijvoorbeeld een toilet met spoeldroogfunctie. Ja, ik heb heel veel mensen die daar nu zoiets hebben. Dat zou misschien ook wel iets voor mij zijn. Hè? Dan kan ik weer zelfstandig. Spoeldroogfunctie. Ja. Ja. Dus je gaat zitten, je doet je behoefte Ja. en je wordt schoongewassen van achter. En ook gedroogd. droog gemaakt. Nou, heerlijk. Dat is heerlijk. En sommige mensen vinden dat ook echt heerlijk. En Ja. sommige mensen niet. En dat kun je dan dus ervaren voordat je die uitgaven gaat doen. Dus als het huis hier zou staan, zou ik zeggen, kom mee met mij. Dan gaan we het ervaren. Is het iets, dan kunnen we de volgende stappen gaan zetten. En dat vind ik van het Huis van Morgen echt het mooiste wat er is. Hè? Dan zou je ze mee kunnen nemen en laten zien. Ja. Alleen, wij mogen het niet, omdat het gewoon te ver weg is. Ja. Nou is het zo dat wij deze avond in het kader van de dementie hebben, Alzheimer Café, Ja. de verbinding, het Huis van Morgen en wat jij zoal doet, Elke. Ja. Ja. Nou is ergotherapie heel erg groot. Hè? Dus dat gaat echt wel een stukje verder als alleen hulpmiddelen. Daar zal ik dadelijk ook misschien ook een stukje over vertellen. Maar als ik echt even op het gebied van hulpmiddelen kijk, dan is het met dementie gewoon heel erg belangrijk om te kijken van waar zit iemand? Wat kan iemand nog? Ja. En vooral ook kun je nog iets nieuws aanleren? Want vaak is dat het probleem. Hè? Iets nieuws aanleren is vaak moeilijk. Dus die hulpmiddelen waar echt geleerd moet worden, een traplift bijvoorbeeld, of zo'n spoeldroogfunctie, is de vraag of dat kan. Maar er zijn ook heel veel hulpmiddelen in het Huis van Morgen waarvan ik denk, nou, fantastisch. Hè? Daar is bijvoorbeeld een kelderkast, daar zit een foto op van een boekenkast. Dus mensen lopen daar naartoe en als diegene dat ziet, kan die denken, hé, dat is een boekenkast, daar kan ik boeken uithalen. Loop daar voorbij. Terwijl je vaak ziet dat mensen denken, oh, dat is de kelderkast, openmaken en vallen in de kelderkast. Dus je kunt met de hele kleine dingen kun je daar zien waarvan je denkt, hé, dat is handig. Dat is ook handig voor iemand met dementie. En ergotherapie is echt eerst kijken, wat kan iemand, waar zit iemand en hoe kunnen we daarbij aansluiten. En daar heb jij denk ik ook de mantelzorger heel erg voor nodig, of niet? Ja, vaak ook de mantelzorger. Dus wij komen altijd thuis bij de mensen om het hele geheel te zien. Hè? Want als de voordeur al open gaat, dan zie je al heel veel. En wordt koffie of thee gezet, kan ik heel veel uit opmaken van wat lukt er nog, wat lukt er niet meer. Kan iemand de kopjes nog vinden of niet. Dus daar kunnen wij heel veel uit opmaken. Hoe gaat de mantelzorger ermee om? Hè? Is die helpend in het geheel? Of juist soms een beetje tegen de keer, hè? Wat ook heel begrijpelijk is, hoor. Want het is natuurlijk ook lastig voor een mantelzorger. Maar dat zien wij dan helemaal. En dat geheel, dus ook het gesprek met de mantelzorger, daar maken we dan een plan voor. En dan gaan we kijken van wat is helpend. Dus als het hulpmiddel helpend is, perfect. En dan zou ik ook iemand meenemen en naar het Huis van Morgen gaan. Ja. Maar wat je ook aangaf, ik kan zelf niet mee naar het Huis van Morgen vanuit Venray, want dat is te ver weg. Nee. Hè, daar is de praktijk echt Venray gericht. Klopt. Als je dat zo hoort, wat kunnen jullie daarin bieden als het Huis van Morgen? In de voorbereidingen had je een mooi lijstje van. Kun je daar wat van vertellen? Ja, wat wij doen is de aandachtspunten die er zijn, daar proberen we een dekking voor te vinden. Wij doen dat tegenwoordig met ruggespraak naar Medipoint, want dat is eigenlijk het centrale punt voor op normaliter het aanschaffen en het uitlenen op dit moment. Van de hulpmiddelen. Van de hulpmiddelen. Zeg van welke nieuwe zijn er, los van dat wij ons oriënteren op bij de leveranciers van diverse soorten hulpmiddelen. Die kun je allemaal googlen en dan kun je zeggen van die zijn er en wat loopt er nu. En anderzijds, we doen het ook met de ergotherapie. Wij horen van hun waar behoefte aan is en of ze het vinden, ja of nee. En als ze het niet vinden, kun je daar aandacht aan geven. Ja, dat kunnen we. Hè? Als de financiën toelaten, kunnen we dat in het investeringsstuk. En zo zitten we vrij diep ook in de opleidingen van de ergotherapeuten.
Dat bijvoorbeeld de opleidingsinstituten in Weert en in Zuid, Heerlijk, ja. Heerlen-Zuid, die komen standaard naar het Huis van Morgen voordat ze hun eindexamen halen en dus in de praktijk gaan. Omdat ze dan weten waar ze de showroom kunnen vinden om allerlei hulpmiddelen te kunnen zien en met hun cliënten kunnen kijken, is dat iets voor jullie, ja of nee? Zo werken we dan. Maar kun je eens wat opnoemen wat je hier zo mooi geasseerd hebt? Ja. Dat wij gewoon een beeld krijgen van wat dat voor mensen met dementie en de mantelzorger kan zijn. Ja, ik heb een aantal aandachtsgebieden. Dat is het herinneringshulpmiddel. Je kunt dat op allerlei manieren doen. Met robotjes die zeggen van, heb je je pillen geslikt? Heb je de soep aangezet? Hè? Is het niet tijd voor een kopje koffie? Hè? Welke dag is het? Hè? Je ligt een middagdutje te doen en je schrikt wakker. Je ziet, wat is het? Hoe laat is het? Je kunt dat zien. Maar het leuke van deze is dat daar ook een agenda in zit. Ja. Hè? En je kunt ook beeldbellen. Hè? Ja. Dus dat zijn dan alles in één. Hè? En het beeldbellen kan vrij eenvoudig zijn. Je hoeft zelf bijna niks te doen. De mantelzorger belt in. En dat kan een heel arsenaal zijn wat klaar staat. Hè? En die beurtelings bellen. Ik denk aan kleinkinderen of wat dan ook, of kinderen. Die zeggen van, hey, ik bel 's maandags en ik bel dinsdags. Dan bellen ze in en dan heb je even het sociale contact. Los van de herinneringsmogelijkheden die je daar ook kunt inbouwen. En Je kunt- even voor Ja. want jullie hebben nog meer. Jullie hebben ook dat nieuwe, dat Family, hè, dat het Family op de TV, tv ja. echt inbreekt. Dus iemand is tv aan het kijken en dan komt er in één keer te staan van, let op, de kapper of de taxi komt. Dat vond ik ook heel mooi. Dus daar zijn heel veel verschillende soorten van zo'n agenda bijvoorbeeld. Wie je daar dan kan zien en ook kan bedenken van, is dat iets geschikt voor mijn... Dat klopt. Ja. Dat klopt. Daarom Mooi. wij zijn geen dokters, hè. Wij laten Nee. alleen in de showroom zien wat de dokters graag willen zien. Wat ze graag willen laten zien, laten we het zo stellen. Veiligheidssystemen. Je ligt 's nachts in bed bijvoorbeeld en je wil naar het toilet. Op het moment dat je opstaat... Misschien is het goed, ik wijs heel Sorry? even naar Mart. Misschien is het goed om het gewoon te laten zien. Ja, Als we jij laten het dat gewoon kunt zien. laten zien, dat plaatje. Ja, laten we hebben het dat allemaal nu gelijk voorbereid, hè. zien. Ja, Met het uit bed komen. ja. Dat stukje. Want dat is echt wel... Kijk, het Ja, begint hier. ja. Hè. Je ligt in bed. Daar ligt onder het bed ligt een sensor. Op het moment dat je je voeten langs het bed zet, gaat de verlichting aan naar het toilet. Via de grondverlichting. In dit geval naar de badkamer die daar aan de linkerkant ligt. Is zelfs voor mij prettig, Ja. hè? Ik bedoel, het is Mij niet- ook. Is voor iedereen. Het is, hè, Het scheelt een heleboel blauwe plekken. ja. En stel dat de stroom uitvalt, dan hebben we een heel snel hulpmiddel. Staat er ook op. Er is een lampmodel, dus die zit continu in een stopcontact. Die laat zichzelf op. Op het moment dat de stroom uitvalt, gaat die verlichting aan. Dus dan hoef je niet te schrikken. De verlichting is aan, je kunt de lamp meenemen. Er staat een gewone zaklamp. En je kunt je weg vinden. Maar stel de stroom uitvalt en je verdwaalt. Hè? En zo zijn er ook observatiesystemen. Die werken met sensoren die je in huis bevestigt. En die gaan je gedrag gedurende 2 weken of 3 weken vastleggen. 3 weken. 2 weken? Oké, 2 weken vastleggen. Op het moment dat je dat gedaan hebt, dan kent hij je normale patroon 's nachts. En die gaat dan signaleren naar de mantelzorger op het moment dat je daarvan af gaat wijken. Dus stel je staat 's nachts 10 keer op voor naar het toilet te gaan. En je doet dat de 2 weken. En de weken daarna ga je 18 keer, dan is er iets aan de hand. En dan wordt dat gesignaleerd en dan worden er misschien maatregelen opgenomen. Zo kan het werken. Dan zijn er allerlei aanpassingen die het gemak dienen. Hè. Dat zijn overstap bij drempels. Wat doe je met drempels? Wil je ze hebben, wil je ze niet hebben? Je hebt allerlei mogelijkheden. Overstap, weg. Hè, de hoogteverschillen opvangen. Al dat soort zaken. Zeker ook als rolstoelen bijvoorbeeld in beeld komen. Of Hier voor heb je later, zo'n hè? zo'n dorpel, hè? Ja, Zo van dat je aan de ene dat kant dan... laat en dan zit hier de drempel. Dus Ja. die zet je tegen de drempel aan, klaar. En Ja. die adviseren wij ook heel vaak hoor, in de thuissituatie. En dan sturen we ze naar Medipoint om uit te lenen. Dus dan kunnen ze het ook ervaren of het werkt in de thuissituatie. En dan bedenken of ze dat willen, ja of nee. Maar in het Huis van Morgen kun je dus zien en ervaren, want er staan ook rollators. En Ja. Ik heb een binnenrollator gezien, dus kan ook Die mee heel buiten geoefend zijn. worden. Ja. Ja. Ophogingen voor meubilair, voor tafels, dat de rolstoel eronder kan. Of die het opstaan gemak
dienen. Hè? Ja. Dus daar komen we straks ook nog op terug. Ja. Bedvangers. Bijvoorbeeld dat soort dingen. Ja. Oké. Moet je als je naar het Huis van Morgen wil, moet je dan als hele groep gaan? Of kan ik ook met Dat kan. mijn familie gaan? Je mag met de groepen mogen ongeveer 12. In 12 is ongeveer het maximum per groep. Waarom? Dan verdelen we het over 2 rondleiders. 1 begint boven en 1 komt beneden. En die wisselen dan van plaats. Anders wordt het huis te vol. Kijk, als je met 20 man binnenvalt in zo'n woning, ja, dan is het iedere dag verjaardag. Hè? En een minimum? 2, 3. Er zijn er die komen bijna alleen. Maakt niet uit. Mag ook. Als Maakt je niet maar een uit. afspraak maakt. Als je maar een afspraak Oké. maakt. Ja. En dan is dat dan kantoortijden over het algemeen? Over het algemeen wel. Hè. Oké. We willen, ja, Ja, nee, maar het is maar dat Ja. de mensen thuis weten, Ja. hè? Ja. Want daar gaat het om, dat we Dat die klopt. duidelijkheid bieden. Wanneer jullie vanuit Venrooy niet te vroeg opstaan, is alles mogelijk. Ja, Ja. mooi. Nou is het zo, we hebben het over het Huis van Morgen, er zijn aanpassingen. Ja. Als mensen, en daar ga ik even specifiek in op het ergotherapie gebeuren. Als mensen gebruik willen maken van jou, je komt aan huis. Hoe wordt dat eigenlijk verrekend? Financieel ook? Nou ja, dat wordt gewoon door de zorgverzekering vergoed. Er zit in de basisverzekering voor 10 uur op jaarbasis. Maar het gaat in eerste instantie altijd van je eigen risico af. Dus dat moet je altijd meenemen. En sommige aanvullende verzekeringen hebben ook uitbreiding van de uren. Dus als je dan wat langer traject hebt, kan dat ook op de aanvullende verzekering. Maar dat is natuurlijk voor ieder voor zich om daar even op te zoeken hoe dat precies zit. Oké, Ja. dus dat is per zorgverzekeraar Anders. Ja. Financieel. Ja, en we werken dus op verwijzing of dat we thuiskomen. Dus op verwijzing bedoel ik mee door een huisarts of een specialist. Heel vaak is het ook de geriater die de vraag stelt. Maar we kunnen ook gewoon op vraag van de cliënt zelf komen. En dan moeten wij het even melden bij de huisarts dat we betrokken zijn. Dat hij wel op de hoogte is dat er een ergotherapeut Dat regelen is. jullie dan? Of Dat moet, regelen wij dan. Ja. Maar een trajectbegeleider van Hulp bij Dementie, die kan ook jou benaderen Ja, daarvoor? zeker. Oké. Ja. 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 Want gewoon heel eventjes, ben jij de enige van de buitenlustpraktijk? Nee, of, we zijn met z'n 5. We zijn Ja. met 5 ergotherapeuten. En we zijn met z'n 3 eigenlijk weer de ouderenzorg doen. En het stukje dementie ook eigenlijk op hebben gepakt. Ja, dus mijn collega Rianne is wat jongere collega. En Martine, dat is praktijkhoudster. En ik dan, die vaak thuiskomen. En we komen ook heel vaak op vraag van de geriater. En dat is al een stukje nog zelfs ervoor. Hè. Dat is echt, omdat de geriater werkt natuurlijk in het ziekenhuis. En die zien de mensen in het ziekenhuis. Ja, jullie weten dan waarschijnlijk wel hoe dat gaat. Die doen allemaal testjes, maar die zien eigenlijk niet hoe het thuis gaat. En dan is het heel fijn om een ergotherapeut aan huis te krijgen. Want als je iemand gaat observeren met thee zetten of koffie zetten, is al vervelend dat er iemand bijna zo op je neus staat. Maar als je dat ook nog in een andere keuken moet doen, met alles op een andere plek, ja, wat ben je dan aan het observeren? Hè? Dus het is fijner om, en de geriater heeft dat nu ook, die zeggen nu ook, we gaan gewoon aan huis. We vragen of een ergotherapeut uit een praktijk aan huis kan komen om dat te onderzoeken. Oh, dat is wel fijn. Dus die samenwerking is daar ook al veel heel meer nauw. Ja, dat is heel nauw. Dus aanwezig. we beginnen al echt in de beginfase worden we vaak betrokken om dat eerste stukje in de thuissituatie te observeren, zodat de geriater het geheel kan zien en niet alleen de testjes die daar gedaan worden. Ja. Ja. Ik zit heel eventjes dat beeld. Hè. Ja. Is het iets, Nicole, van dat we gewoon wat plaatjes laten zien en dan Lijkt met mij name... Er Ja? zitten hele leuke plaatjes, tenminste hele prikkelende plaatjes, Ja, zeker. vond ik. Allemaal dingen die ik nog niet ken. Soorten leuningen. Ja, je kunt ze in alle maten hebben. Het is het keldergat. Ja. Hebben we dus dichtgelegd en een kast van gemaakt. En de plank gaat er maar 1 keer per jaar af als de meteropnemer er is. Voor de rest blijft die dicht. Kan er ook niks gebeuren. Kan er hè? niks gebeuren. Dit vond ik heel interessant in Ja. de voorbespreking. Dat is contrast. Is hier eigenlijk het gevleugelde woord. Oh, Je ziet daar ik bedoel een tafel. En dit. Oh. Ja, allebei. Ja. Je ziet daar een tafel waarvan het dek van de tafel hetzelfde is als de vloer. Ja. En hoe zorg je er nu voor dat je de kopjes wel op tafel zet en niet langs de tafel? Daar zijn die geverfde vakken voor. Of met een tapeje erop, maakt allemaal niet uit. Stopcontacten, heel makkelijk te vinden. Er is een arcering op het buitenstuk, hè, een andere kleur.
en een wit stuk in het midden, dus je weet precies waar het is. Want dat is ook met, in de voorbeschouwing zei ik het ook al, van toiletbrillen. Vroeger waren zwart. Ja. Hè? En dat had ook die functie. En dat heeft ook die functie. Klopt. Hè? Omdat mensen met dementie de diepte niet goed kunnen zien. Nee. Klopt dat? Klopt helemaal. Ja. Ja. Dus vandaag dat we dit Nou, al ik weet niet, heel... het toilet boven hebben we er niet op staan. Hè? Daar hebben we inderdaad ook een rode strook rondom geplakt. Ja, en hier bij de deur ook de rode streep Alle op deuren, de deur. Alle deuren zijn dus aan de zijkant met een rode strook. Dus zijn witte deuren of grijze deuren, zodat je dus niet er tegenaan loopt. Hè? Omdat dan schrikt het af. Hetzelfde geldt voor de handgrepen. Die hebben wij wat verlengd, speciaal voor de reuma getroffenen. Ja. Zodat die dus makkelijker open kunnen maken. En er zit een kleur achter. Dus een rode kleur op een andere deur. Dus die arcering die zit er hartstikke in. Het hoeft helemaal niet. Simpel, Ja, ik wou net zeggen, het hoeft helemaal niet zo moeilijk te zijn. Dat hoeft helemaal niet moeilijk. Nee. Dat zijn de hulpmiddelen voor het eten. Dat is de trapverlichting. Als je de dus trap bij op de- gaat, gaat ook de verlichting aan. Hè? Dus die hoef je niet uit te maken. Deze vond ik ook zo eenvoudig Je eigenlijk. je mag het proberen hè, met iemand. Het even gezitten. Ja. Kijk, het is eigenlijk heel makkelijk. Hè? Stel, u hebt moeite met opstaan. Wie heeft er moeite met opstaan? Niemand? Ja, niemand zeggen. Dan is uw hulp zo, u pakt hem stevig vast en ik trek u zo omhoog. Ja, dus, nou, pas op voor de koffie. Maar zo werkt het. Zo werkt het. Hè? Ik help je zo mee. We hebben ook sinds 2 dagen een beugel onder het bed. Mooi. Ja, want daarom hè, voor het opstaan, zeker op de bank hè, als je omhoog moet. En een paar krukken onder de stoel. Hè? De verhoging onder de stoel. Wim, Ja. ik ben zo vrij jullie Kom even weer bij ons naar terug. de tafel te delegeren. Ja, Want we zitten gewoon nog eventjes in de uitzending, zullen we maar zeggen. ja. Dadelijk kunnen we het er nog echt... We gaan daar gedetailleerd. Ja. Nou, wat ik daaraan zag, het is fijn voor degene die geholpen wordt met opstaan, maar het lijkt me ook minder zwaar voor degene die iemand pakt. Omhoog gaan. Ja, dus het is voor allebei Voor fijn. allebei is het een goede uitvinding. Ook weer eigenlijk, bij die dingen denk ik altijd, waarom heb ik het niet bedacht? Maar ja, Ja, dat is meestal... Nou, maar je leert alleen maar door ermee om te gaan. ja, dat is zo, dat Ja. is zo. Oh, dit is heel belangrijk. Ja, Ja, en detectie. vaak ook fijn als je het kan uitproberen. Personenalarmering. Dus welke personenalarmering is voor ons geschikt? Die kun je daar zien en ervaren toch Ja. ook? Ja. Maar kun je ook wel wat uitleggen welke soorten zorgalarmeringen er zijn? Welke soorten zorgen? Ja. Er is dus het begint bij de sociale. Hè? Dus dat je zelf onderling regelt met mantelzorgers. Dat die als eerste worden gealarmeerd. En dat is vaak welke wij wel adviseren. Je hebt heel soms dat het echt al vanuit de huisarts of vanuit de zorg gedaan wordt. En dan moet er echt een zorgaannemer zijn die dat nog wil doen of kan doen. Dan moet de zorg wel heel hoog zijn. Ja, maar dan moet je ook voor geïndiceerd worden. Dan moet je door de geïndiceerd verpleegkundige, worden. hè? Precies, ja. En dan moet er ook zorg zijn. Maar het gaat eigenlijk om die sociale, hè, dus dat de mantelzorgers gealarmeerd kunnen worden. En wat wij dus doen op dat moment, als wij ergens in een thuissituatie komen, wij sturen ze eigenlijk altijd naar Medipoint, naar de winkel, om een afspraak te maken en daar uitleg te krijgen. Want dat zie je wel, er zijn zoveel verschillen. En voor de een werkt het horloge heel fijn. En voor de ander juist een knop. Ja, en met het horloge kan weer veel meer. Hè? Dus dan kun je ook weer GPS en van alles opdoen. Dus daar zit Dan zoveel... kun je buiten de deur, hè? Ja. Want die is zeg maar voor in huis. zeg die maar. is niet voor in huis. Die is Nee, ook die is ook die voor- die kun je andere. ook buitenshuis. Oh, die kun je ook buiten. Zet ook een Ja, maar je GPS hebt op. ook zorgalarmering voor alleen in huis. hè? Juist, Ja, ja. Daarom, Ja. even die verschillen. Ja. eigenlijk. Daar moet je wel goed naar kijken. Maar dat is meestal stuur je ze naar de mensen wie er echt, wie die verkopen, zal ik maar zeggen. Die kunnen daar zoveel over vertellen. Want dat gaat ook met kosten. Hè. Je betaalt ook per maand wat. En een telefoonabonnement moet je hebben. Dus daar zit heel veel informatie omheen. Maar het is natuurlijk wel, de ergotherapeut wordt vaak betrokken om te kijken, juist in dat beginstadium, welke zou een beetje in de richting kunnen. Hè? Wat zou iemand nog kunnen of niet kunnen? Dat is waar de ergotherapeut in beeld komt. Ja. Je had het net ook heel even kort over indicaties. Dat moet geïndiceerd zijn. Moeten mensen al die hulpmiddelen allemaal zelf betalen? Of wordt daar ook iets voor vergoed? Of ligt dat aan het hulpmiddel? Of... Ja, ligt aan het hulpmiddel. Of van de gemeente uit vergoed. Ja, Zou ook kunnen, sommige hè? dingen worden vanuit de gemeente nog vergoed inderdaad. Maar veel dingen in huis worden niet meer vergoed. Zoals beugels, dingen, de spoeldroogfunctie sinds 2 weken niet meer vergoed. Omdat het algemeen gebruikelijk is.
Daar passen ze natuurlijk ook steeds meer aan. Maar heel veel hulpmiddelen is voor eigen aanschaf. En hoe komt iemand erachter? Adviseren jullie daar bijvoorbeeld ook in? Of wordt daar iemand dan ergens naartoe verwezen als ik dat wil weten? Of stel ik kom in het huis van morgen en ik denk met mijn partner of net wat dit is heel geschikt. Wat dan? Wij kunnen vermelden waar wij het vandaan hebben gehaald, maar over het algemeen kun je dat zelf zoeken. Want er zijn legio aanbieders en wij zeggen niet dat wij de goedkoopste of wij gaan geen reclame maken voor een bepaald bedrijf. Nee, gelukkig. Maar het merendeel wat jullie hebben is allemaal eigen aanschaf. Ja. Want wat denk ik aan bedbeugels, voor makkelijk uit bed te stappen, daar waar jullie het net over hadden inderdaad, die worden vergoed door de zorgverzekeraar nog steeds. Glijlakens voor makkelijker te draaien in het bed wordt nog vergoed. En meestal wordt dan een ergotherapeut wel betrokken in dit soort gevallen. En jij kan daar wel een beetje in de weg wijzen. Ja, zeker. Ja, maar het lijkt me zo, als je daar al voor staat, het is allemaal al ingewikkeld genoeg. En als je ook nog achter al die financiën... En is het vaak ook nog denken van, want heel vroeger waren nog rollators die vergoed werden. En van alles werd er vergoed. En dat wordt steeds minder. Ja. Dus wij moeten er ook een beetje bij houden. En, Nou, goed om te weten. Ja. Zullen we nog wat plaatjes kijken, heel even? Ja. Tenminste als Macht, dat is die klok, waar ook de agenda. Hier staat die deur ook, als jullie het kunnen zien, met de rode hand. Hier zit die streep aan de zijkant. Ja. Oké. Daar heb je Tessa, de sprekende bloempot. Hè? Ja. Binnen de zorggroep zeer actief ingezet. Zeer waardevol. Wat zegt hij dan? Die geeft als het ware aan van het is nu tijd om te gaan eten. Of het is nu tijd om medicatie in te nemen. Ja, een soort sprekende agenda, zeg maar. Ja, een beetje. Ja. Ze doet niet keuvelen met me. Nee, die keuvelt niet met jou. Nee, die geeft echt meer een beetje opdrachten, als het ware. Je kunt wel een muziekje vragen, hè? Oh ja? Jawel. En dit is en die andere die kan ook dansen ook. Dat robotje. Dit is die Family, daar had jij het net over. Dit is tv, dit was voor mij nieuw. Dat ik dacht, dat is ook alweer iets wat ik echt niet kende zelfs. Ja. Dan komt hij echt op de tv binnen, als iemand tv aan het kijken is. Ja. En daar hoefde je niks voor te doen, gaf je aan, Wim? Als je dat gebruikt, er zit een camera op en je hebt een bepaald abonnement. Hè? En dan... kan dus de mantelzorger, wie dat ook is, al zijn het er 18 of 23, die kunnen allemaal inbellen, die krijgen op dat moment contact. Dan wordt de soap onderbroken waar de mensen aan het kijken zijn. Je krijgt dan live contact met de mantelzorger en je beëindigt het ook. Dat is het einde telefoongesprek en je kunt weer rustig doorkijken op je soap. En zelf doe je het met de telefoon, als ik het goed begrepen heb? Ja, als je het vertelt? Het inbellen kan gewoon via een mobiele telefoon. Ja. Dus alle mantelzorgers hebben dan een mobiele telefoon en die hebben dat nummer en je belt dat nummer in en klaar. Maar eigenlijk is dit voor iedereen die mantelzorger is of zorgt voor, ideaal eigenlijk. Ja. Hè? Ja, je zou een soort helpdesk kunnen maken op een bepaald niveau om te zeggen van ik kan die wijk aan of die verzorgingsomgeving aan. Ja. En zijn er ook meerdere die dan van die ene camera gebruik kunnen maken als mantelzorger? Dus stel je bent met 3, kun je dat dan met z'n 3 daar gebruik van maken? Ja, je bedoelt 3 tegelijk? Nee, dat je 3 verschillende... Iedereen krijgt gewoon het nummer van dat apparaat. Heeft zijn eigen nummer. Iedereen heeft zijn eigen ingang. Hè? Prima. En die krijgt hooguit de bezettoon. Het is maar dat we het weten. We doen alsof we het niet weten. Hè? Nee, mag. Ja, dat is de kunst. Nou, ik weet het echt niet, dat scheelt. Nee, ik wist het ook niet. Nee. Ja. Dit zijn... wacht even. Die ene van kranen. Dat zijn deze. Ja. Dat is ook weer voor de mensen die reuma hebben. Ja. En dus rood voor de warme. Blauw voor... Die draaien erop en dan zijn die knoppen die zijn veel hanteerbaarder. En niet alleen voor reuma, ik kan me wel voorstellen, het is gewoon hefboom-effect is altijd fijn. Als je dat wil, ja. Dat is makkelijker. Maar dan moet je wel de oude knoppen nog hebben. Ja. Je kunt dit wel aanschroeven, hè? Zo naar gelang de grootte. Ja. Oké. Ja. Deze vind ik wel heel goed. De wolk. De wolk. Ja, je deed hem al voor straks, hè? Nou, het grappige is, vroeger had je broekjes met schelpen erin, die om de heup te beschermen bij vallen. En nou heb je dit. Vertel maar, Wim. Het is valpreventie. Het wordt al heel veel gebruikt in verzorgingshuizen, waar mensen gaan wandelen en eventueel kunnen vallen. Als ze de heup breken, dan is het een langdurige geschiedenis.
Wat dan gebeurt is, er zitten 2 patronen aan de linkerkant en aan de rechterkant. Allebei 1. Op het moment dat je dus een valbeweging maakt, blaast die aan de zijkant die vulzakken vol. Dan val je dus op de grond. Dan denk je, je hebt een zwemband om, ik kom niet meer overeind, maar die lopen weer langzaam leeg, zodat je dan weer een andere houding kunt aannemen en er ongeschonden uitkomt. En je ziet het ook niet zozeer in de kleding, Nee, hè? Omdat het allemaal plat is. Je dragen en niemand hoeft te zien. Ja, mooi. We zullen je niet laten vallen, Catherine. Nou, dat is heel fijn. Nee, er zit een sensor in die reageert op de valbeweging. Dus op het moment dat je met deze beweging maakt, knalt dat ding aan. Een soort Het is gewoon de airbag. Ja. Tijd. Ja, wij kijken al even. We zien Het gaat heel de snel. klok. Oh, je kijkt op de klok. Ja. Oh, we Tijd zijn zit zo erop. streng. Dat mag. Maar zo zien we maar, van we zijn avondvullend in dit half uur Nou, bezig, snel. hè? Ja. De tijd die vliegt. Ja. Nou, hier staat informatie, hè? Ja, wat wij doen is, Ja. wij geven vaak de korte presentaties in de vorm van dia op de plaats die de cliëntele wil. En voor de afspraken voor de rondleidingen is er 1 telefoonnummer. Je belt dat en een uur later heb je een antwoord. Geef aan met hoe groot de groep is en op welke dag of tijd dat je het wil. Weet Liggen in nog ieder ergens geval tegen. dat daar nog een kaartje wordt door Ja, Wim in beeld gebracht. Dus Dat ook, komt goed. Lege kaartjes komt en goed. contactgegevens. De website is huisvanmorgen.nu, maar die verandert binnenkort. Blijft precies dezelfde naam, maar de inhoud wordt compleet anders. Nou, Maar laten we dat- ons Over. verrassen. Een week of 4? Een week of 4 is die gewijzigd. Komt goed. En wat je dan kunt aantreffen is ook de gedetailleerdere informatie over de soort van hulpmiddelen. Die er Prima. zijn. Ja. Wim, Elke, wij willen jullie heel hartelijk danken namens de vrijwilligers, maar zeker van de mensen thuis. Nou, Want hier is heel veel gezegd geworden. Daarom ook fijn dat je het altijd terug kunt kijken. Hè? In ieder geval willen wij jullie heel hartelijk danken voor jullie betrokkenheid en aanwezigheid deze avond. En Nicole, misschien kun jij voor de mensen thuis voor de volgende keer eens aankondigen. ja. De volgende keer is op 12 juni. De uitzending is dan op de donderdag. Oh, dan moet ik even rekenen. 15. En dan gaan we het hebben over rouw en verlies. Misschien een zwaar onderwerp, maar ook een heel mooi onderwerp, denk ik. Waarin we met z'n allen ook weer heel veel kunnen leren. Heel wat anders dan vanavond, maar ook dat belooft weer een hele interessante avond te worden. Voor nu wensen wij iedereen een hele fijne, zonnige maand. Want de zon mag best wel gaan schijnen. Zeker. En dan zien we jullie heel graag in juni weer terug. Tot dan! Dank. Dag.